Ik ben Paul Simons, ik ben 72 jaar inmiddels, met pensioen. En sinds ik met pensioen ben, net zo druk als toen ik nog werkte. En eigenlijk met heel veel dingen die met cultuur te maken hebben, waar ik me eigenlijk heel erg voor interesseer. Mijn belangstelling ligt heel veel bij klassieke muziek. En ik wil dus niet alleen die muziek horen, maar eigenlijk ook de mensen die die muziek maken en wat hun beweegt. En dat vind ik heel leuk. En nou, dat zijn natuurlijk cabaret heb ik altijd heel erg leuk gevonden. En wat mij heel bijzonder trekt is eigenlijk ook wel dit theater. Want ik vind dit een fantastisch theater. En ik merk dat de mensen die hier spelen, en wat dan ook, of het nou toneel of muziek is, dat die dit ook een geweldig theater vinden om te spelen. En dat maakt mij ook wel een beetje trots. Wat zou ik willen overbrengen met mijn ambassadeurschap? Natuurlijk van alles wat er in dit theater te doen is en wat voor fantastisch theater dat is. Maar als het nou gaat over welke dingen en hoe, dan heb ik daar eigenlijk nog niet echt een concreet idee bij. Maar ik kom regelmatig in het theater, ik heb met veel mensen rond en die naar het theater komen contacten. Dus naar mijn idee gaat dat wel goed komen.